op een steekwagen. Als je goed kijkt, ziet ze dat het geen is best terug oud. Ik kom nu de baas. Eerst hondje slagen door het water. Daarom is deze schoon klaar. Inderdaad. En wie heb je die gevonden dan? Wie? Die lag hoor. Dus met steekwagentje even hierop is gehaald. Maar daar had je al eerder zien liggen. Jazeker. En wat god je ermee doen als ik vragen mag? Het is spuiten af en dan sjoer ik die op en dan zit ik die binnen in de kamer. Kijk. Wat de Maas u biedt, dat koopt men niet. Een paar hoekpeul, heel gemakkelijk. En wie kreeg je dit nou op den hanger? Jij zit met z'n drieën en ik ook. Dus met z'n vieren stel je het helemaal niks voor, is dat zo bekeken. Dat gaan we regelen, dat gaan we zo regelen. Maar die pul die had je meegenomen om hem los te wrikken door van... Ook die logen naar de Maas. Kijk. Aha. Zeg nog één keer wat je net zei, wat de Maas biedt. Wat de Maas u biedt, dat koopt men niet. Kijk. Dus. Je ziet hier uit de buurt. Ik moet een beetje weer op, 13. Ja. In Oud-Geul. In Oud-Geul, maar pas 2 jaar, 3 jaar. Nog niet zo lang. En waar kom je eigenlijk vandaan? Eigenlijk van Stramprooi. Parel van Limburg, schoonste dorpje, maar dit is nog veel schoner. Heerlijk. Veel plaats, drek aan de Maas. Schoon. Ik zou binnen weer erin kunnen. Ziet je echt een rooise? Ja. Echt een rooier, absoluut. En wat heeft de dan heen naartoe gebracht? Werk en locatie. Ik werk in Maastricht. Mijn vrouw werkt ook in de buurt hier. Op en neer hier door weer op en door mee gaan. Dat is gewoon vervelend. Dus als ze de kans kiest om kort op de werk te gaan wonen, dan moet ze dat zeer zeker doen. Dus dat hebben we gedaan. Ik ga nu met de fiets naar het werk hier. Mijn vrouw ook af en toe. Dus ja, super. Even zonder namen te noemen, wat voor werk doet je met z'n tweeën? Ik ben treinmachinist en mijn vrouw psychosociale zorg. Oké. Dus zodoende. We hebben ooit eens een keer een treinmachinist gehad. Hij had ook een hele leuke hobby. Trekpaarden. Aha. Kent je hem niet toevallig? Geen idee. Ik ken een heel deel machinisten. Venlo. Ik ken ook nog een deel Venlo's machinisten, maar geen met trekpaard. Oké. Er moet een oudere collega zijn geweest dan. Ja, dat is denk ik een oudere collega geweest. Hey, en moet je dat vroeger al leren? Treinmachinist? Nee. Nee, helemaal niet. Zo'n beetje in de categorie brandweerman, treinmachinist. Nee, dit is in de categorie van ik moet ergens iets gaan doen. Ik heb angst. Eigenlijk ben ik gewoon slechter, hoedbijner. Alles wat met vier te maken heeft eigenlijk. Maar op en door dan komen er Oost-Europese collega's en dergelijke. En dan ga ik het minder verdienen. Ik denk dat moet ik ergens gaan doen, moet ik niet hard hoef te werken. En toch nog het kan verdienen. Ja. Dat is geluk. Als machinist, super. Dat is het mooiste kantoor van gans Nederland. Die kieks gewoon. Hebben ze prachtig uitzicht, alle seizoenen. Voor de rest hebben ze rust. Het is een heerlijk rustig baantje. Super. Ik zou binnen weer erin kunnen. En hoe lang doet je dat nou al? 15 jaar. Zo. 15 jaar, ja. Nee, het bevalt je hartstikke goed. Super. Ja. Nog nooit geen calamiteiten meegemaakt? Die maakt ze ook wel eens met, jawel. Dat is zo. Maar dat gaat voorbij. Daar kent je goed mee omgaan? Tot nog toe wel, ja. Oké, en die vrouw van nog, die is, wat zegt je nou? Psychosociale zorg. Dus ja, het scheelt je helft. Absoluut scheelt je het, zeer zeker. Zeer zeker scheelt je het. Maar is ook wederhelft dan af en toe wel eens een klankbord? Zeker. Als er minder leuke dingen gebeuren? Zeker. Collega's en vrouw. Ik denk dat dat de belangrijkste zijn in dat soort geschiedenissen. Zeer zeker. Heb je kinderen? Ja. Die zijn ook meegekomen? Ja. Ja, ik weet niet wie altijd ze zien. Zou je niet veel keus. Dus ja, en ja, die wonen natuurlijk nu ook in een prachtige omgeving. Dus, en wie alt zien die? Nou, de jongste is 4. En dan volgen je 16. En zo door. Dus ja. En zo door? Dus ja. Er komen er nog meer, of zien het er 2? Ja, dat is toch goed zo. 4 en 16? Ja. Hey, maar toen ziet je dus in Rooiweg gegaan op een leeftijd van 14, van de ja, dat oudste. Dat was niet tof. Dat is een lastige leeftijd om dan ergens te
Ja, maar gauw genoeg hier gewend je en het is heel gemoedelijk hier, het is heel rustig hier, het is heel dorps hier. Dus super. Wat dat betreft, dat dorpse dat is hier volop aanwezig. En had je een hoes waar nog veel aan gedaan moest weer of koos je er zo in? Nee, het is een kooi van 96, dus daar hoeft je niet zoveel aan te gebeuren. Dus dat super. Hey, en je zei met een knipboer, toch ga ik even vernoemen, niet zo hard werken en toch nog redelijk verdienen. Het is natuurlijk wel zittend werk allemaal, hè? Ja, vandaar dat ik hier een beetje moet bewegen. Hè. Oh, dat is Ja, dat is, compenseren. Zeer zeker, zeer zeker. Wat maakt het werk leuk? Treinmachinist? Het is gewoon het mooiste cultuurtje. Het is het uitzicht wat ze hebt, de rust wat ze hebt, het feit dat ze alles op tijd kunnen laten lopen, als het een beetje tegen zit, als je geen extra's duist, dat het toch weer goed gaat. En collega's, nou, dat is hartstikke fijn. Dat is super. Ik las trouwens vandaag dat een reisorganisatie, waar ik de naam niet van zal nemen, maar daar maakt Frank Lammers altijd reclame voor. Dat die zich nou, terwijl die zich alleen maar vooral met vliegreizen bezighoudt, die gingen zich nou ook bezighouden met nachttreinen. Het schijnt dat dat enorm in de opkomst is. Ja, daar zijn ze mee bezig. Ja, dat klopt. Ziet je die ook wel eens, die nachttreinen? Ik hoop dan altijd te slapen op den tijd. Dus als ik die zin uit die stonden ze leeg op het rangeerterrein, staan ze wel eens goed. Dat zul je niks voor ook zien? Nee, zeer zeker niet. Zeer zeker niet. S'nachts dan gewoon lekker naar bed, dan ga ik slapen. En vroegendienst is niet erg, maar nachtdiensten, dat gun ik, nee dank je. Dus je hebt heel geregeld werk? Nee. Niet? Nee, dus geen einde dag hetzelfde. Dus geen einde dag hetzelfde, geen dienst hetzelfde, dus niks hetzelfde. Dus ook niet starttijd, eindtijd? Zeer zeker niet. Nee? Zeer zeker niet. Dat is goed. Dat is dan het enige minpuntje eraan. Dus weet je nou al wie de volgende week eruit ziet? Nou, dan moet ik op mijn ruurster gaan kijken. Dat weet ik echt niet. Dat weet ik zeer zeker niet van boete. Nee, dan moet ik altijd kijken. Moet ik inloggen, moet ik kijken. Ik kijk altijd de dag van tevoren wat ik de dag daarna moet gaan doen. En dan zet ik zo over de wekker en dan komt het goed. Is hij lastig plannen dan, ook met gezin of zo? Voor mijn vrouw wel. Maar meestal laat ik mijn vrouw de planning doen en dan komt het helemaal goed. Dus die vrouw vanochtend die had ook toegang tot Zeer zeker. Ja. tot het rooster? Ja. Dat is bij ons de spin in het web, die regelt bij ons alles. Is die ook van Rooi? Nee, die komt van Kerkrooi. Dus. En die heb je toevallig niet... toevallig niet met de trein leren kennen, nee. Vroeg ze dat dukker? Nee, dat gaat gewoon zo. Dus, ja. Een keer Grutchermeertje heb je op een andere manier getroffen. Ja. Mogen we weten wie? Via kennissen heb ik die leren kennen eigenlijk, dus via. En zo doen je. En we kennen je nog al een tijdje. En vandaan komt Janger. En wie noemt die eerste stap? Goh, dat is lastig zeggen. Ik denk dat ik dat ben geweest. Toch? Ja. Ik denk, hey, wat een leuke meid. Die vindt ze niet meer. Die zijn zeldzaam. En hoe lang is dat geleden? Dat is al een hele tijd. Dat moet ik eigenlijk mijn vrouw vragen. Die gaat over datums en dat soort dingen. Dat is helemaal niks. Oh ja, want die beheert de agenda. Ja, zeker. Dus natuurlijk ook alle feestdagen. Ik ben zeer zeker niet van de datums en dat allemaal. Dat is niet mijn ding. En romantiek? Kijk eens om de keer. Dat is pure romantiek. Nee, maar... de bloemetjes, de bijtjes. Dat is ja, maar daar werd ze ook naartoe willen. Hè. Schuilt er iets van romantiek in oog als het gaat om de vrouw van uw leven? Nou, ik denk dat mijn vrouw meer romantisch is ingesteld dan ik. Ik denk dat wat dat betreft ben ik gewoon een boer, denk ik. Slechter, hè? Slechter. En van hoe zit ook boerderie, dus boer. Dus ja, dat zit er nog enigszins in. Dus het zit er wel. Het zit er. Heb jij nooit gevoetbald trouwens? Nee, zeer zeker niet. Oh, nee, helemaal niks met voetbal. De voetballende slechter is natuurlijk... Dat zou wel... Nee, ik heb helemaal niks met voetbal. Helemaal niet mijn dingetje. Nee. Nee, dat heb ik nooit zo... En met hoeveel word je op de boerderij verhuurd? Met 10 kinderen. Wauw! Ik heb 4 broers en 5 zussen. Dus ja, dat zijn er een heleboel. Maar dat is toch redelijk uitzonderlijk, want zoals ziet je nog niet?
Nou ja, ik bedoel, Dat... bijna 60. Ik heb me toch goed gooien, of niet? Oh, dat had ik niet... Nee, ik ook niet. Dat was een grapje. Dat was 47. Maar ik denk als het bekend zijn van het zo. Maar als ik nu zeg 60, dan vullen er ook wel weer met dagjes hoe. Ja, nou, hier is op de 60 aan. Ja, zeer zeker. Dat hoop ik in ieder geval. Dus... En pensioen halen op de trein? Ik denk het wel. Ik denk het wel. Als ze me een beetje laten geweren, dan hartstikke goed. Jazeker. Ja, dat kunnen ze me gemakkelijk... Ik kijk altijd, heb ik ook altijd gedaan, met veel genoegen naar Railway. Ah ja, mooi om te zien, ja. Hè? En wat is nou ook, want je zei net, ik heb het mooiste kantoor van iedereen. Wat is de lievelingsroute? Waar rijdt je het liefste? Ik zit meestal in het zuiden. Het mooiste traject, dat is dan toch wel Heerlen-Maastricht. En met name bij Schin op Geul en dergelijke, dat is echt prachtig zo.